konden wij maar één kiezen. En daar hebben wij ook een zien van wanneer ga je hem echt het bennen ondersprutsen. Want die binnen bennenburgemeester. En wie iemand die dat het allerbeste gaat doen, en dat is dan Mente van der Zee. Dat is dan de nieuwe kinderburgemeester. Gefeliciteerd. Toen ik jette dat ik steeds maar weer uitkozen van de 30, toen vond ik het heel leuk. En toen daarna had ik heel veel spanning, ik heel erg zin om te beginnen. Weer heel spannend en ik had echt niet verwachten dat ik de kinderburgemeester zou worden. Heel leuk. Mente van der Zee volgt Esmee goed op als burgemeester van de gemeente Noord-Friesland. Ze zullen daarbij burgemeester Johannes Kramer ook ondersteunen. Zo'n burgemeester, ja, je kent het is wel een poedele grap, maar het is het pervers net. Ze neemt het heel serieus, de band op een squal neemt het ik heel serieus. En als ik maar de burgemeester ergens kom, wordt gewoon het ijs wat makkelijker brutsen. En het is altijd hartstikke leuk, maar de burgemeester, het hoogtepunt is natuurlijk de eentocht voor Sinterklaas. Dan speel ik maar een hele liedse bijrol, maar dan draait het echt om de burgemeester. Maar ik bijvoorbeeld serieuze ongelegenheden als de dierenbetinking op jou mooie, dan heb ik toch een paar keer de oude hier een mooi maatje mochten dat de burgemeester het op een hele goede wijze invulde. Wij zeggen van poeh, knap je. Mente wordt 3 juli pas officieel ongesteld als burgemeester. Maar ze weet al waar ze zich voor inzetten wil. Ik hou als doel dat iedereen een keer sporten, van muziek kan en van speeltuin kan genieten en nog andere creatieve activiteiten. Ook als het dus wat moeilijker is. En dat dan ouders kunnen weten dat de gemeente kan helpen. Dus daar ga ik me voor inzetten. Maar dan mag ik nog bedenken wat ik als eerste wil doen. Maar voor het zover is het eerst nog even stiert voor wat oors. Iedereen vertelt dat ik burgemeester ben en feest vieren.